De kerstdagen, je zei al, je familie is belangrijk, hè? Het duet met je dochter. Hoe gaan die eruit zien? Nou, ik ben eigenlijk alle jaren ben ik nog in de zaak geweest. Maar misschien dat ik dit jaar voor het eerst, zoals kerstavond, misschien wel een beetje ga werken. Ik heb het een beetje verlegd nu natuurlijk, dat ik niet zo heel veel in de zaak meer ben. Dus ik ga wel naar de zaak toe, maar dan op een ander tijdstip en dan pak ik in de vooravond gewoon misschien toch nog wel een paar optredens. En voor de rest, ja, ik wil gewoon wel aanwezig zijn. Eerste kerstdag ben ik sowieso vast in de zaak. En tweede kerstdag weet ik nog niet, dus moet ik even kijken. Dat zijn toch de dagen, ja, dat is voor de mensen die altijd kwamen, altijd een beetje heilig. Dus ik denk wel dat ik gewoon aanwezig ben, maar op een ander tijdstip, ja, ik kom wel. Nou, dat is in Huizenbeens is het niet de gewoonte om met z'n allen met kerst te gourmetten of te fonduen of weet ik veel wat te doen? Ja, dat doe je wel, maar dan in de vooravond. En voor de rest, ja, eigenlijk niet. Dan ga je gewoon werken. Tot slot, de goede voornemens voor volgend jaar. Goede voornemens. Meer interviews? Nee, goede voornemens. Ja, gewoon. Ik denk eigenlijk, wat het belangrijkste is in het leven, gewoon lekker gezond blijven. Lekker met je werk bezig blijven. Dingen doen die je ook leuk vindt, mits het mogelijk is. En gewoon genieten. Iedere dag is er één.